Kiezen tussen wasprogramma's bij de wasstraat. Hoi, welkom bij Sparkle Auto Wasstraat. Hoi, ik wil mijn auto vandaag laten wassen. U bent op de juiste plek. Uw auto ziet er wel stoffig uit. Ik weet het, ik heb hem al 3 weken niet gewassen. Geen zorgen, we maken hem weer als nieuw. Geweldig! Wat voor wasprogramma's heeft u? We hebben 3 pakketten, basis, deluxe en premium. Wat zit er in elk pakket? De basis is alleen een buitenwas, dat is €10. Alleen de buitenkant? Geen binnenreiniging? Klopt, het is een snelle wasbeurt, ongeveer 10 minuten. En het deluxe pakket? Deluxe heeft buitenwas plus stofzuigen binnen. Dat klinkt beter. Hoeveel kost dat? Deluxe is €18. En premium? Premium heeft alles. Buiten, binnen, bandenglans en luchtverfrissing. Dat is het complete pakket. Ja, we vegen ook uw dashboard en de ramen binnen af. Hoeveel kost premium? Premium is €28. Ik denk dat ik voor premium ga. Mijn auto heeft het echt nodig. Goede keuze, uw auto zal er geweldig uitzien. Hoe lang duurt premium? Ongeveer 30 tot 40 minuten. Dat is niet te lang. Kan ik hier wachten? Ja, we hebben een wachtruimte met koffie en tijdschriften. Perfect, ik wacht daar. Heeft u waardevolle spullen in de auto? Oh, goede vraag. Ik haal mijn tas even eruit. Verwijder alstublieft alles wat belangrijk is voordat we beginnen. Begrepen? Alleen mijn tas en zonnebril. Ik geef u een bonnetje, bewaar het goed. Dank u wel. Ik doe het in mijn zak. We roepen u als uw auto klaar is. Klinkt goed? Kan ik nu of later betalen? U kunt nu betalen of wanneer u de auto ophaalt. Ik betaal nu. Hier is mijn kaart. Dat is €28. Betaling gelukt? Dank u wel. De wachtruimte is door die deur. Ja, precies. Neem gerust koffie. We hebben ook donuts vandaag. Dat is een leuke bonus. Dank u wel. We hebben uw auto snel klaar. Meneer, uw auto is klaar. Al? Dat was snel. Kom eens kijken. Hij staat vlak buiten. Wow, hij ziet er als nieuw uit. Ik kan het niet geloven. We hebben elk hoekje schoongemaakt, binnen en buiten. De banden glimmen echt. Dat is de bandenglans. Het beschermt, ook het rubber. En het ruikt zo fris binnen. We gebruikten onze beste luchtverfrisser, oceaanbriesgeur. Ik hou ervan. Dank u zoveel. Graag gedaan. Kom over 2 weken terug voor het beste resultaat. Dat zal ik zeker doen. Geweldige service. Rij veilig. Fijne dag verder. Dank u wel. U ook. Tot ziens. Telefonisch een abonnement opzeggen. Dank u voor het bellen naar Streammax klantenservice. Mijn naam is Kevin. Hoi Kevin. Ik wil graag mijn abonnement opzeggen. Dat spijt me te horen. Mag ik uw e-mailadres van het account? Het is jan.devries@e-mail.com. Dank u wel. Kunt u het telefoonnummer op het account bevestigen? Het is 055 432 9876. Perfect. Ik zie uw account, meneer De Vries. Ik wil vandaag graag opzeggen. Voordat we opzeggen, mag ik vragen waarom u vertrekt? Eerlijk gezegd, ik probeer geld te besparen deze maand. Dat begrijp ik. Budgetten kunnen krap zijn soms. Ja, ik heb momenteel te veel abonnementen. Dat is een veel voorkomende situatie. U bent niet alleen. Ik moet op een aantal uitgaven bezuinigen. Dat begrijp ik helemaal. Heeft u genoten van onze service? Ja,
Eigenlijk wel. De series waren geweldig. Dat is fijn om te horen. We waarderen uw feedback. Het is niets persoonlijks. Ik moet gewoon geld besparen. Wat als ik u een korting kan aanbieden? Een korting? Wat voor korting? Ik kan u 50% korting geven voor de komende 3 maanden. 50% korting? Dus in plaats van €15 betaal ik 7,5? Precies. Dat is een aanzienlijke besparing. Dat is verleidelijk, maar ik moet echt opzeggen. Ik begrijp het. Laat me nog 1 optie aanbieden. Wat is dat? We hebben een pauzefunctie. U kunt tot 3 maanden pauzeren. Pauzeren? Betekent dat ik niets betaal? Correct. Geen kosten terwijl u gepauzeerd bent. En ik kan later terugkomen? Ja, uw account en kijkgeschiedenis worden bewaard. Dat is eigenlijk een goede optie. Veel klanten gebruiken het als geld krap is. Hoe pauzeer ik als ik zover ben? Gewoon in en klik op abonnement hervatten. En verlies ik mijn opgeslagen series niet? Alles blijft precies zoals u het achterliet. Weet u wat? Laten we de pauzeoptie doen. Goede keuze. Voor hoe lang? 1, 2 of 3 maanden? Laten we beginnen met 2 maanden. 2 maanden. Uw abonnement is nu gepauzeerd. Dus ik word niet gefactureerd tot na 2 maanden? Correct. Uw volgende factuurdatum wordt 15 mei. Dat is perfect. Dank u voor deze suggestie. Graag gedaan. We willen u graag als klant behouden. Ik waardeer uw flexibiliteit. Is er nog iets waarmee ik u kan helpen vandaag? Nee, ik denk dat dat alles is. Ik stuur u een bevestigingsmail. Dank u wel, dat is heel behulpzaam. Dank u voor uw lidmaatschap bij StreamMax. Dank u voor uw hulp, Kevin. Fijne dag verder. U ook. Tot over 2 maanden dan. Hardloopschoenen kopen en laten aanmeten. Hoi, welkom bij Stapgoed Schoenenwinkel. Hoe kan ik helpen? Hoi, ik ben op zoek naar hardloopschoenen. Geweldig. Bent u een serieuze loper of net begonnen? Ik ben net begonnen. Ik wil in vorm komen. Dat is geweldig. Goed voor u. Dank u. Ik heb goede schoenen nodig om mijn knieën te beschermen. Absoluut. De juiste schoenen maken een groot verschil. Ik weet niet veel over hardloopschoenen. Geen zorgen. Ik help u het perfecte paar te vinden. Dank u. Dat waardeer ik. Eerst, welke maat draagt u normaal? Ik draag maat 40 in gewone schoenen. Hardloopschoenen passen soms anders. Echt? Moet ik groter nemen? Meestal is een halve maat groter beter voor hardlopen. Dus ik zou maat 40,5 moeten proberen? Ja, laten we daar beginnen. Weet u mijn voettype? Uw voettype? Wat bedoelt u? Sommige mensen hebben platvoeten, sommige hebben hoge wreven. Ik denk dat mijn voeten heel normaal zijn. Laat me uw voeten meten en uw wreef controleren. Oké, natuurlijk. Ga alstublieft op dit meetapparaat staan. Zo goed. Perfect. Blijf even stilstaan. Wat zegt de machine? U heeft een neutrale wreef. Is dat goed nieuws? Ja, dat betekent dat u veel schoenmogelijkheden heeft. Wat betekent neutraal precies? Het betekent geen speciale behoefte, dat maakt het makkelijker. Laat me een paar populaire keuzes laten zien. Welke merken raadt u aan? Nike, Adidas en New Balance zijn allemaal uitstekend. Ik heb gehoord dat Nike goed is. Nike is heel populair. Probeer deze Air Zoom schoenen. Ze zien er cool uit. Mag ik ze passen? Natuurlijk. Hier is maat 40,5. Ik doe ze aan. Ze voelen comfortabel.
Loop even rond in de winkel. Kijk hoe ze aanvoelen. Ze zijn licht. Ik verwachtte niet dat ze zo licht zouden zijn. Lichte schoenen helpen u sneller en langer te lopen. De demping voelt ook fijn. Dat is de Air-technologie. Het beschermt uw gewrichten. Hoeveel kosten deze? Deze zijn €129. Dat is iets meer dan ik wilde uitgeven. Ik heb een vergelijkbare stijl voor €89 als u geïnteresseerd bent. Wat is het verschil? De goedkopere heeft minder demping, wel goed voor beginners. Mag ik die ook proberen? Natuurlijk, hier zijn ze. Deze zijn ook goed, maar ik vind de eerste beter. De demping maakt echt een verschil. U heeft gelijk. Ik investeer in de van €129. Slimme keuze, uw knieën zullen u bedanken. Heb ik speciale sokken nodig voor hardlopen? Ja, hardloopsokken voorkomen blaren. Dat wist ik niet. Laat me zien wat u heeft. Deze vochtafvoerende sokken zijn uitstekend. €12 voor 3 paar. Ik neem die ook mee. Geweldig. Verder nog iets? Nee, ik denk dat ik klaar ben. Uw totaal is €141. Hier is mijn kaart. Betaling gelukt. Hier is uw tas. Dank u voor al uw hulp vandaag. Graag gedaan. Geniet van uw hardloopreis. Dat zal ik doen. Dank u nogmaals. Veel succes. Kom terug en vertel ons hoe het gaat. Een smoothie bestellen bij de sapbar na het sporten. Hoi, welkom bij Fresh Squeeze Sapbar. Hoi, ik ben net klaar met mijn training. Ik heb iets gezonds nodig. U bent op de juiste plek. We maken alles vers. Precies wat ik nodig heb. Ik ben zo moe. Een goede smoothie geeft u energie. Wat raadt u aan? Na een training raad ik iets met eiwit aan. Klinkt goed. Mijn spieren zijn stijf. Onze Power Eiwit Smoothie is daar perfect voor. Wat zit erin? Banaan, pindakaas, eiwitpoeder en amandelmelk. Dat klinkt lekker en gezond. Het heeft 25 gram eiwit. Geweldig voor herstel. Ik neem die. Welke maat wilt u? Klein, middel of groot? Hoe groot is de middel? Middel is 480 milliliter. Groot is 720. Middel is perfect voor mij. Wilt u iets extra's toevoegen? Wat voor extra's heeft u? We kunnen spinazie, chiazaad of extra eiwit toevoegen. Verandert spinazie de smaak? Niet echt, u kunt het niet proeven, maar het is heel voedzaam. Interessant, laten we spinazie toevoegen. Goede keuze, nog iets anders? Wat dacht u van chiazaad? Zijn die goed? Chiazaad voegt vezels en omega-3 toe. Heel gezond. Voeg die ook maar toe, alstublieft. Geen probleem, spinazie en chiazaad toegevoegd. Zit er suiker in deze smoothie? Alleen natuurlijke suiker van de banaan. Geen toegevoegde suiker. Dat is perfect. Ik probeer suiker te vermijden. U maakt gezonde keuzes. Goed voor u. Ik probeer dit jaar beter te eten. Kleine veranderingen maken op lange termijn een groot verschil. Dat zegt mijn trainer ook altijd. Uw trainer heeft gelijk. Laat me uw smoothie maken. Dank u. Ik wacht hier. Het duurt maar ongeveer 2 minuten. Wow, dat is snel. Hier is het 1 Power Eiwit Smoothie met spinazie en chiazaad. Het ziet er zo lekker uit. Komt die groene kleur van de spinazie? Ja, het ziet er extra gezond uit door de kleur. Het ziet er inderdaad heel gezond uit. Proef het eens. Vertel me wat u ervan vindt.
Dit is geweldig. Zo romig. De pindakaas maakt koud romig. Ik kan de spinazie niet eens proeven. Zei ik het niet? De meeste mensen kunnen het niet. Ik kom hier zeker terug. We hebben nog veel andere smaken. Wat is uw meest populaire smoothie? Tropisch paradijs, mango, ananas en kokosnoot. Dat klinkt verfrissend. Dat probeer ik de volgende keer. Perfect voor warme zomerdagen. Hoeveel ben ik u schuldig? De middelgrote smoothie is €7. En de extra's? Extra's zijn €1 per stuk, dus €9 totaal. Card of content? Wat u prefereert. Kaart, alstublieft. Betaling gelukt. Fijne dag verder. Dank u, u ook. Tot de volgende keer. Excuseer mij. Heeft u een momentje? Natuurlijk. Hoe kan ik u helpen? Ik wilde iets over mijn bestelling zeggen. Ja, vertel me alstublieft. Ik denk dat er een kleine fout is gemaakt. Dat spijt me te horen. Wat lijkt het probleem? Ik bestelde de vegetarische pasta. Ja, dat herinner ik me. Ik denk dat deze kip erin heeft. Oh, laat me even kijken. Misschien heb ik het mis, maar het lijkt op kip. U heeft gelijk. Mijn excuses daarvoor. Het is... Oké, ik begrijp dat fouten gebeuren. Dank u dat u zo rustig bleef hierbij. Ik wilde het gewoon vriendelijk aangeven. Dat waardeer ik echt. Ik wil geen problemen veroorzaken. U veroorzaakt helemaal geen problemen. Ik weet dat de restaurants druk kunnen zijn. Vandaag was het bijzonder druk. Dat verklaart het. Ik zal dit gerecht meteen vervangen. Dank u. Dat zou ik waarderen. Het duurt maar ongeveer 10 minuten. Dat is helemaal prima. Mag ik u een drankje aanbieden terwijl u wacht? Dat is heel vriendelijk, maar niet nodig. Sta ons toe het goed te maken. In dat geval, dank u wel. Nogmaals, mijn excuses voor de fout. Het is echt... Oké, ik ben blij dat we dit rustig konden bespreken. Communicatie maakt alles makkelijker. Ja, dat klopt. Uw nieuwe gerecht komt zo eraan. Dank u voor het professioneel oplossen hiervan. En dank u voor uw begrip. Ik kom hier zeker weer terug. Dat betekent heel veel voor ons. Uw team reageerde echt heel goed op mijn opmerking. We proberen altijd rustig en behulpzaam te blijven. Dat is precies wat ik nodig had vandaag. Hier komt uw nieuwe pasta. Helemaal vegetarisch deze keer. Dit ziet er perfect uit. Dank u wel. Eet smakelijk. En nogmaals onze excuses. Geen probleem meer. Dank u wel. Een gesprek met de chef-kok na het eten. Excuseer, bent u de chef-kok? Ja, dat ben ik. Heeft u genoten van uw maaltijd? Wilde u dat vragen? Ik bedoel, ik heb er heel erg van genoten. Dat is fijn om te horen. Ik wilde u persoonlijk complimenteren. Dat is heel vriendelijk van u. Dank u wel. De smaken waren perfect in balans. Ik ben blij dat u het opmerkte. Hoe lang kookt u al? Al bijna 20 jaar. Dat is indrukwekkend. Koken is mijn passie. Dat kan ik proeven. We gebruiken elke dag verse ingrediënten. Dat kon ik zien. De groenten waren geweldig. Ze komen van een lokale boerderij. Dat maakt echt een verschil. Het maakt echt een groot verschil. Verandert u het menu vaak? Ja, met de seizoenen. Dat houdt het interessant. Het houdt mij ook geïnspireerd. Is het stressvol om een keuken te leiden? Heel stressvol, maar ook heel lonend. Ik kan me voorstellen dat de druk hoog is. Vooral tijdens de dienderdrukte. Alles smaakte heel zorgvuldig bereid. We letten op elk gerecht.
Dat is te merken. Dank u dat u even bent gekomen om te praten. Het is bijzonder om de chef-kok te ontmoeten. Ik probeer gasten te begroeten wanneer ik kan. U zou trots moeten zijn op uzelf. Dat betekent heel veel om te horen. Ik kom zeker terug. Ik kijk er naar uit om weer voor u te koken. Wat is uw favoriete gerecht om te maken? Ik hou het meest van seizoensgroenten met huisgemaakt brood. Dat heb ik vanavond geproefd. Het was heerlijk. Dat maakt me heel blij om te horen. En het citroentaartje was ook bijzonder. Dat is een van mijn persoonlijke favorieten. Het smaakte alsof er veel liefde in zat. Dat waardeer ik echt. Dank u wel. Nogmaals bedankt voor deze geweldige avond. Graag gedaan. Geniet van de rest van uw avond. Een avondvergadering voorbereiden op het werk. Dank je dat je vanavond laat bent gebleven. Natuurlijk, deze vergadering is belangrijk. Ik weet dat avonden niet ideaal zijn. Soms zijn rustige uren beter om te denken. Dat is waar. Het kantoor voelt nu anders. Minder telefoons die rinkelen, minder druk. Laten we het voorstel nog 1 keer doornemen. Ik heb vanmiddag een paar notities gemaakt. Goed, ik zou ze graag horen. Over het algemeen is het plan sterk. Dat is fijn om te horen. Maar de tijdlijn is misschien te strak. Denk je dat we meer tijd nodig hebben? Ja, haasten kan fouten veroorzaken. Daar ben ik het mee eens. Kwaliteit is belangrijker. Precies. Onze klant hecht waarde aan zorgvuldig werk. Laten we het schema dan aanpassen. Ik zal het document vanavond bijwerken. Dat waardeer ik. Teamwerk maakt deze vergaderingen makkelijker. Dat klopt. Voel je je zeker overmorgen? Meer dan ik me vanmorgen voelde. Dat is vooruitgang. Dank je voor je eerlijkheid vandaag. Open discussie is belangrijk. Vooral in zaken. En in vertrouwen. Laten we morgenochtend de definitieve versie versturen. Akkoord, we hebben het verdiend om nu te stoppen. Ja, dat hebben we zeker. Wil je dat ik nog iets anders controleer voordat we gaan? Nee, ik denk dat we alles hebben besproken. Goed, dan pak ik mijn spullen in. Ik doe hetzelfde. Het was een productieve avond. Dat vind ik ook. Bedankt voor je harde werk vandaag. Jij ook bedankt. Tot morgen dan. Tot morgen, slaap lekker. Jij ook. Wel te rusten. Een e-mail per ongeluk naar de verkeerde persoon sturen. Ik denk dat ik een fout heb gemaakt. Wat is er gebeurd? Ik stuurde de e-mail naar de verkeerde persoon. Dat is niet goed. Ik weet het. Ik voelde me heel slecht. Heeft die persoon gereageerd? Ja, eigenlijk wel. En? Ze waren geïnteresseerd in het idee. Echt? Dat is verrassend. Ja, dat had ik totaal niet verwacht. Soms openen fouten nieuwe deuren. Dat denk ik ook. Wat ga je nu doen? Ik stuur een vervolgbericht. Goed idee. Deze fout kan ons juist helpen. Een gelukkig foutje dan. Ja, niet elke fout is slecht. Ze leren ons iets. Of ze leiden ons ergens nieuws naartoe. Precies. Ik voel me nu minder gestrest. Dat is goed om te horen. Ik heb geleerd niet meteen in paniek te raken. Dat is een belangrijke les. Ik zal voortaan voorzichtiger zijn. En ook opener, blijkbaar. Dat is waar. Laten we kijken waar dit toe leidt. Ik ben hoopvol. Ik ook. Wil je het bericht samen lezen voordat ik het verstuur? Ja, laten we dat doen. Oké, ik lees het even voor. Dat klinkt heel goed, professioneel, maar warm. Denk je dat ze het zullen waarderen? Zeker weten, je hebt het heel netjes verwoord.
Dank je voor je hulp hiermee. Graag gedaan. Ik ben benieuwd wat ze terugzeggen. Ik ook. Ik verstuur het nu. Succes! Ik denk dat dit heel goed kan uitpakken. Dank je. Ik voel me al veel beter. Samen een appeltaart bakken. De appels zijn klaar. Ze ruiken heel vers. Ik plukte ze vanmorgen. Dat maakt een verschil. Moet ik ze nu schillen? Ja, en snijd ze dun. Zo? Perfect. Ik hou van samen bakken met jou. Ik ook. Het is ontspannend. Wat is de volgende stap? Voeg suiker en kaneel toe. Hoeveel suiker? Niet te veel. Laat de appel stralen. Dat vind ik een mooi idee. Nu, roer het zachtjes door. De keuken ruikt geweldig. Appeltaart voelt altijd als thuis. Heeft je moeder je dit recept geleerd? Ja, ze maakte het elk najaar. Tradities zijn belangrijk. Ze verbinden generaties. Het deeg is klaar. Leg het voorzichtig in de vorm. Zo? Ja, je doet het geweldig. Ik kan niet wachten om het te proeven. Geduld maakt het beter. In de oven nu? Ja, nu wachten we. Zullen we ondertussen de keuken opruimen? Goed idee. Dat is altijd het minst leuke deel. Maar het loont zich als alles weer schoon is. Daar ben ik het mee eens. Hoe lang moet de taart bakken? Ongeveer 40 minuten. Dat geeft ons genoeg tijd om op te ruimen. En misschien een kopje thee te drinken? Dat klinkt perfect. Ik ben zo blij dat we dit samen doen. Ik ook. Dit wordt vast een van mijn favoriete herinneringen. Meehelpen met de oogst op het platteland. De velden zien er klaar uit. Ja, de oogst is dit jaar perfect. Het graan glinstert in de zon. We hadden geluk met het weer, niet te veel regen. Ik ben blij dat ik vandaag kon helpen. Extra handen zijn altijd welkom tijdens de oogst. Het werk is zwaarder dan ik dacht. Boerenwerk is eerlijk werk. Het test je kracht. Mijn rug voelt het al. Je zult vanavond goed slapen. Dat geloof ik zeker. Maar het voelt goed om zo te bewegen. Het is anders dan het stadsleven. Heel anders? Ik zit meestal de hele dag achter een bureau. Hier werkt het lichaam samen met het land. En de lucht ruikt fris. Dat is het platteland, aarde en graan. Dat krijg ik niet in de stad. Daarom blijf ik hier wonen. Ik geef nu de kratten door. Dank je. Wees voorzichtig. Ze zijn zwaar. Ik kan het aan. Iedereen beweegt zo snel vandaag. De oogsttijd is kort. We moeten elk uur benutten. Iedereen werkt samen, zelfs de kinderen. Het is een familieinspanning. Dat is het altijd al geweest. Ik hou van dat gevoel. De gemeenschap doet er meer toe dan machines. Al helpt de tractor natuurlijk wel. Ja, maar handen doen nog steeds het meeste. De zon gaat al onder. Het licht wordt goud op dit uur. Het maakt het veld eindeloos lijken. En vredig, ondanks al het werk. Hard werken en vrede kunnen samen bestaan, dat had ik nooit zo bedacht. Boerenwerk leert je geduld. En dankbaarheid. Precies, we zijn afhankelijk van het land. Ik voel me trots dat ik deze kratten heb gedragen. Dat mag je ook zijn, je bent hier nu deel van. Ik ben moe, maar gelukkig. Dat is de beste soort moeheid. Dank je dat ik mocht meehelpen vandaag. Je bent altijd welkom, kom gerust weer. Ik zal deze dag onthouden, de geur, het licht, de stilte na het werk. De oogst laat altijd herinneringen achter. En dankbaar. Nieuwe mensen ontmoeten op een bruiloft. Excuseer, is deze plek vrij? Nee, ga gerust zitten. Dank u wel.
Wat een prachtige bruiloft. Ja, alles is vandaag perfect. Kent u de bruid of de bruidegom? De bruid, we zaten samen op school. En u? Ik ken de bruidegom, we tennissen samen. Kleine wereld. Ja, ik ben Michael, aangenaam. Ik ben Julia. Aangenaam. De ceremonie was zo emotioneel. Ja, ik moest bijna huilen. Ik ook. De gelofte was prachtig. Hij schreef ze zelf. Echt? Dat is heel romantisch. Ja, hij werkte er 2 maanden aan. Dat was te merken. Elk woord was perfect. De locatie is ook prachtig. Ja, ik hou van deze tuinen. Bent u hier al eerder geweest? Nee, dit is de eerste keer. Bij mij ook. De bloemen zijn geweldig. Ja, allemaal echt, denk ik. Natuurlijk. Niets minder dan het beste vandaag. Blijft u voor het avondeten? Ja, en u? Ja, ik zit aan tafel 6. Ik zit aan tafel 7. We zitten dicht bij elkaar. Goed, dan kunnen we straks nog meer praten. Het eten ruikt al heerlijk. Ja, ik heb heel veel honger. Ik ook. Bent u ver gereisd? 2 uur met de auto. Dat is het waard voor deze bruiloft. Absoluut. Heeft u de familie van de bruid al ontmoet? Nog niet. Ze zijn heel warme mensen. Ik kijk er naar uit. Zullen we samen iets gaan drinken terwijl we wachten? Ja, laten we dat doen. Nou hoor, Julia. Dank u wel, Michael. Twijfelen tussen 2 toekomstige carrières. Heb je al besloten wat je wilt doen? Nog niet? Het is heel moeilijk. Ik weet het. Ik heb hetzelfde probleem. Wat zijn jouw opties? Lesgeven of journalistiek? Dat zijn heel verschillende richtingen. Ja, dat is precies het probleem. Wat vind je leuk aan lesgeven? Werken met jonge mensen en de zomervakantie. Zomervakanties. Dat is een groot voordeel. Ja, en de stabiliteit. En journalistiek? Ik hou van schrijven. En elke dag is anders. Ja, je ontmoet interessante mensen. Precies, maar de uren zijn lang. En het salaris is niet altijd goed. Dat is waar. En jij? Ik wil dokter worden. Dat is een heel duidelijk doel. Ja, ik wil het al sinds mijn 10e. Sinds je 10e, dat is sterk. Maar de medische opleiding is heel duur. Hoeveel kost het? Ongeveer 200.000 euro in totaal. Dat is heel veel. Ja, maar dokters verdienen daarna goed. Dat is waar. Hoeveel jaar studeren? 8 jaar. 8 jaar? Dat is een echte inzet. Ja, maar ik ben er klaar voor. Ik bewonder je focus. Dank je. Jij vindt ook wel je antwoord. Misschien kan ik beide doen. Hoe? 7 weeks, door de weeks, schrijven in het weekend. Dat is eigenlijk heel slim. We zullen zien. Wat je ook kiest, je zult er goed in zijn. Dank je, dat betekent veel. Succes met je beslissing. En succes met de medische opleiding. Dank je. Laten we ons allebei niet te veel druk opleggen. Daar ben ik het mee eens. We hebben allebei tijd om het te ontdekken. Wennen aan een nieuwe school op de eerste dag. Excuseer, is dit lokaal 12B? Ja. Ben je hier nieuw? Ja, het is mijn eerste dag. Welkom. Ik ben Lili. Dank je, ik ben Mia. Aangenaam. Aangenaam. Waar kom je vandaan? Ik kom oorspronkelijk niet hier vandaan, maar mijn familie is net verhuisd hierheen. Dat is ver. Vind je het al leuk hier? Ik weet het nog niet zeker. Het is pas mijn eerste dag. Dat is logisch. Het kost even tijd. Ja,
Alles voelt heel anders. Is deze school groter dan je oude school? Ja, veel groter. Ik ben vanmorgen al verdwaald. Iedereen verdwaalt in het begin. Geen zorgen. Dat stelt me gerust. De school heeft 4 gebouwen. 4 gebouwen? Dat is veel. Ja, maar je leert het snel. Welke leraar hebben we nu? Juf Garcia, ze geeft Engels. Is ze aardig? Heel aardig en heel grappig. Fijn. Ik hou van Engelse les. Echt? Ik ook. Wat is jouw favoriete vak? Kunst. Ik hou van tekenen. Ik hou ook van tekenen. Dan moet je bij de kunstclub komen? Is er een kunstclub? Ja, elke donderdag na school. Dat klinkt perfect. Kom deze donderdag met mij mee. Echt? Dank je zoveel. Natuurlijk. Alles is beter met een vriendin. Ja, ik ben een beetje nerveus om nieuwe mensen te ontmoeten. Wees niet nerveus. Iedereen daar is heel vriendelijk. Je bent heel vriendelijk, Lily. Welkom op de school, Mie. Dank je. Ik voel me al beter. Ga naast mij zitten in de les. Dank je. Dat zal ik doen. Juf Garcia komt nu binnen. Oké, klaar. Het wordt een goede dag, dat beloof ik. Dat denk ik ook. Elke ochtend hetzelfde bestellen bij de vaste barista. Goedemorgen. Goedemorgen, uw gebruikelijke bestelling? Ja, alstublieft. Medium zwarte koffie. Geen suiker, geen melk. U kent me al te goed. Dat gebeurt als u elke dag komt. Deze plek voelt nu als een deel van mijn routine. Ik hou ervan bekende gezichten te zien. Het maakt de ochtenden makkelijker. Koffie helpt ook. Absoluut. Drukke dag vandaag? Heel druk. De hele middag vergaderingen. Dan heeft u die cafeïne echt nodig. Zeker weten. Dezelfde plek bij het raam? Natuurlijk. Dat is mijn plekje. Ik breng het zo naar u toe. Dank u wel. Hoe was uw weekend? Rustig. Ik bleef thuis en las een boek. Dat klinkt ontspannend. Dat was het. Ik had het nodig. Soms zijn rustige dagen het beste. Daar ben ik het mee eens. Hier is uw koffie. Perfect. Zoals altijd. Ik doe mijn best. Daarom kom ik altijd terug. Dat is fijn om te horen. Tot morgen? Dezelfde tijd. Absoluut. Vreemden die denken dat het lot hen samen. Ik denk dat we elkaar al eerder hebben ontmoet. Ik denk het niet. Dit is mijn eerste keer hier. Dat is vreemd. U komt me heel bekend voor. Misschien heb ik gewoon een gewoon gezicht. Of misschien is het geen vergissing. Wat bedoelt u? Misschien is het lot? Dat klinkt dramatisch. Niet dramatisch, gewoon interessant. Waar denkt u dat we elkaar ontmoet hebben? Misschien in een boekwinkel of een treinstation. Ik besteed inderdaad veel tijd in boekwinkels. Ziet u, dat is al iets. Maar veel mensen lezen boeken. Dat is waar, toch voelt iets bekend. Misschien zijn we elkaar ooit voorbij gelopen. Misschien waren we bedoeld om nu te ontmoeten. Gelooft u echt in het lot? Soms voelt het leven daardoor minder toevallig. Ik geloof meestal in toeval. Wat is het verschil? Toeval is simpel, het lot voelt gepland. En misschien is het dat ook. Door wie? Ik weet het niet, het leven zelf. Dat is een interessante gedachte. Wacht u op iemand? Nee, ik kwam alleen. Ik ook. Dan is deze ontmoeting een vergissing. Of het lot. Of gewoon 2 vreemden die praten. Soms beginnen belangrijke dingen zo. U bent heel optimistisch. Ik probeer het te zijn. Nou, of het lot is of niet, ik ben blij dat we hebben gepraat. Ik ook.
Misschien ontmoeten we elkaar weer. En dan weten we het zeker. Precies.